In Ieën is het dwarfshuis druk dwaande met dwarsemens. Ze hebben zonnepanelen geplaatst, een warmtepomp installeren en alle oude lampen vervangen door energiezuinige ledlampen. Boven dat hebben ze nog andere stappen naam om de kosten voor energie te verlagen. Ik ben met het bestuur zitten gaan van hey, wat willen we, wat zijn de noodzakelijke dingen van dat we zo vol mogelijk resultaat krijgen kunnen. En daar hebben we op een gegeven moment een plan van maken. Hebben we al verder zo vragen. Toen ben we de gemeente onderwijs, verschillende webinars hebben we volgen. En toen kwamen we op verschillende subsidies uit. Die hebben we onvrij, hebben plan verschreven en die hebben we gekregen. In 1 week tijd wordt het hele dwarshuis transformeren naar een energiezuinig gebouw. Door de inspanningen van 3 lokale ondernemers. Deze ondernemers zijn jerdere collega's die het maar op een iPhone hebben. Nevens Wiebe Kuipers, een van de ondernemers, volgen ze nu goed aan en is het wichtig om dit together te doen. Het is mooi, het is belangrijk, het is leuk ook. Vooral je hebt werk dicht bij huis en je kent de mensen en als er wat is, de binnenlijntjes kwart. Vooral als je iemands bedroken bent, als ze u bellen, dan hebben ze voort degene online die ze hebben moeten. Dus ging er het lange storencenter steeds maar. Nou ja, we zijn sowieso dankbaar voor de subsidies zeg maar, voor de gemeente en de provincie. En daarmee hebben we de dingen die we nou willen. En ja, voor de toekomst dat er weer potjes beschikbaar zijn. Ja, je wilt dat rust, zeg maar, want stilstaan is achteruit gaan. Dus ja, dat is maar correct wat er beschikbaar komt.